We zijn hier in Aardjerk. Ik heb hier een foto gemaakt van het Aardjerker Mar en het ijshokje uit 1925. Prachtige plek. Ik heb een pinhole foto gemaakt met een 19e eeuwse camera. Dat betekent dat ik hele lange sluitertijden gebruik. Omdat ik zal hem er even uithalen. Niet met een lens werk, maar gewoon met een plankje met een heel klein gaatje erin. En dat is dan mijn lens. Dus vandaar dat het heel lang duurt voordat het licht binnenkomt. En ik minutenlang moet fotograferen. Daardoor verstilt het beeld. En zie je ook, nou, het is al bijna een ijsvloer, terwijl natuurlijk gewoon het water kabbelt. Ik zal hem er weer inzetten. Als ik de foto maak, kan ik dus ook niet zien wat ik fotografeer. Dus ik sta altijd gewoon zo te kaderen en kijk gewoon heel globaal. En ik heb natuurlijk ervaring, dus ik weet ook hoe groot de hoek is. Dus ja, het is altijd een gok. Het is altijd spannend. De cassette gaat achter in de camera. Ik trek het schuifje open, zodat de plaat, in dit geval het papier, bloot komt te liggen. En dan kan ik de sluiter open doen. En dan is het weer. En dan ga ik de foto maken.